De rastype is heel belangrijk. Dus een mooie rastype paard. Vooral de royale voorrand. Een mooi edel hoofdje, mooie lange verticale hals. Het vele behang. De vele manen, dikke staart en nog de zwarte kleur. Dat is heel belangrijk. Tietjerkse Radio zit dit weekend volop in de hienste dagen. Het is alweer de 24e editie van het evenement bij Sumarre Heide. En er worden zo'n 5000 mensen verwachten. Ja, ik denk dat het een mooi evenement is. Want er is alle takken van sport binnen. Er is voor de zeeën, er is keuring, alle leeftijden binnen. En het is natuurlijk, ons kent ons. Het is echt bijpraten op alle mensen. En je wil je hindertje inletten en dan kun je gewoon praten. En het is een hele happening. Het wordt een beetje familiegebeuren, zo beschouwen we het een beetje. Hoe ging het krijgt? Ja, goed. Ja, hij was heel erg braaf. Dus voor zijn leeftijd. En is het de eerste keer als het mooi doet? Nee, ik ben nog een keer meidie met Tobias. En hoe heeft Tobias het toen die? Die heel braaf en hij die gewoon en hij die heel lief. Dus, De jongere deelnemers gaan dit weekend bot naar het zin. En dat is belangrijk. Want de organisatie stiert de komende jaren voor grote uitdagingen. De vergrijzing slaat wel wat aan, dus we moeten weer wat najongen was haar. En dat zien we gelukkig om ons heen. Ik ben een heel paar jonge vakkers die ik bij bij mijn valtje ben en die rieden, dus het gaat wel terug gelukkig. En het hoedje? Ja, het hoedje dat hebben alle keurmeesters op. Dat is een beetje van oudsher nog. Dat ik denk al meer dan 50 jaar of misschien nog wel langer bestaat. En ja, dat is nog altijd een traditie die gebleven is.